Leuk dat je weer kijkt naar een nieuw filmpje van Juf Esmee. In dit filmpje leg ik je uit hoe je uit een verhaal en een plaatje een som uit de tafel van 5 kunt halen. Let maar eens op. Je ziet hier 4 handen. Aan één hand zitten 5 vingers. Maar de vraag is, hoeveel vingers zijn er dan in totaal? Je zou kunnen zeggen, ik heb 5 plus 5 plus 5 plus 5 vingers. Alleen het is makkelijker om te zeggen, ik heb 4 handen met 5 vingers. Want als ik dat weet, dan kan ik de keersom maken. Ik heb 4 handen met 5 vingers. Dat is 4 keer 5 vingers. 4 keer 5 is 20. Ik heb 20 vingers. Hier liggen een heleboel briefjes van 5 euro. Je zou kunnen zeggen, ik heb 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 euro. Maar dat is te lang. Ik zeg liever, ik heb 6 briefjes van 5 euro. Want als ik dat weet, kan ik ook de keersom maken. 6 briefjes van 5 euro is hetzelfde als 6 keer 5 is 30 euro. En nu jij. Jij krijgt zo meteen een verhaaltje te horen en een plaatje te zien. Schrijf de som op die erbij hoort en ook het antwoord. Daar gaan we. Hoeveel vingers hebben 5 handen samen? Schrijf de som en het antwoord maar op. Het goede antwoord is 5 keer 5 is 25 vingers. Eén groepje bestaat uit 5 turfjes. Hoeveel is er in totaal geturfd? Bedenk de som, schrijf hem op en schrijf ook het antwoord maar op. Het antwoord is 3 keer 5 is 15 turfjes. Op naar de volgende. Iedere bloem heeft 5 knoppen. Hoeveel knoppen zijn er in totaal? Het antwoord is 8 keer 5 is 40 knoppen. De laatste. Hoeveel euro kreeg Rick voor zijn verjaardag? Het antwoord is 6 keer 5 is 30 euro. Vandaag hebben we geoefend hoe we uit een verhaal met een plaatje een som uit de tafel van 5 kunnen halen. Ik hoop dat je er wat aan hebt gehad en dat je goed hebt kunnen oefenen. En ik zie je vlug bij een volgende video.